je gauw naar dit verhaal. Een hoen van stien. Het is feest in het park bij Romke en Tomke. Er hingen vlagjes tussen de bjemmen en er staan een riege stoelen voor een podium. Gaan wij al vers naar het park daar, Cornelia? Wij blijven op de stoepen, hè? Ik pas wel op Tomke. Nou, doe dat maar. Ik moet nog even bij tas pakken en de hoed opzetten. Ik kom zo. Romke en Tomke rennen het park in. Er zitten al wat meesken op een stoel. Zo, Romke. Muziekman. Zullen ze aanspelen? Ja, dat denk ik wel. Hé, Tomke, wat is dat? Romke shot naar een wit lekken, maar iets eronder. Dat weet ik net. Er zit wat onder. Oh, een gevaarlijke leeuw of zo. Of een krokodil. Oh, kom maar, Tomke. Verkeerde boel muziek uit. Ik wil weten wat er onder het lekker zit. Pas op, Romke. Pas op. Er is een man om met deftige pakken aan. Die mij u net zien. Romke en Tomke sloepen stiekem naar het lekken daar. Psst, Romke. Er zitten touwtjes aan het lekken. Wij zullen die voor wezen. Wacht je, dan look ik er wel even zo. Nee, net waar, Romke. Misschien ploft de hele boel dan wel uit elkaar. Oh, daar komt hij aan. Wat gaan we nou doen? Er komt een man op haar taak. Hij had ik al zo'n deftig pak aan. En een grutte ketting om mijn nekken. Hij had een stuk papier in de hand. Het is de burgemeester van de gemeente. Nog 2 stappen en dan is er bij Tomke en Romke. Kou, Romke, onder het lekken. Dat kan er net zien. Hé, krekkoppetiet. Oh, Tomke, help. Er zit een beest onder het lekken. Beest? Waar dan? Ja, het lijkt het wel een krutte hoen. Maar hij beweegt net. Ik viel even, Romke. Deze hoen kan net bewegen. Hij is van stien. Goh, hij lijkt het krek echt. En wat is hij krut? En waarom zit dat beest onder een lekken? Zullen we even op zijn recht klimmen? Dat kan makkelijk. Ja? Ja? Oké. Cornelia komt in het park. De muziek speelt net meer. Ze shot om haar heen. Er binnen protte meesken en op het podium zit een mevrouw met de burgemeester. Maar ze shot Tomke en Romke net. Oh, wat bent die Texelse Tomke en Romke nou? Het bekend al. De burgemeester zit op voor de microfoon. Het wordt heel stil in het park. Achte De onweg. burgemeester vertelt over een echte Frieske wetterhoen. Echte Frieske wetterhoen. Die hoen is een held. Die hoen is een held. Hij had een lietsvamke uit het wetterrijden. Uit het wetterrijden. Dat wie heel knap. Dat weer heel knap. En nou had ze een beeld van stieren voor hem maken. Een beeld van stier vermakken. En daarom ben we hier van de mening. Ik maak je me wat ongereest. Waar bent die tongenieten? De burgemeester komt naar voren. Ja, Hij giet naar het witte lekken en krijgt het touwtje in de handen. het is dus prachtig dat ik hier van de mening op dit plak het beeld van een hoen onthullen mij. De muziek begint te spelen en dan Voilà! loopt er om het touwtje. Het lekken valt op een groen. De moeder van de burgemeester valt iepen. De muziek stopt en alle meesken roepen. Boven op de stjennenhoen zitten Tomke en Romke. Romke, al die meisken joggen naar u's. Ja. Ik zie Cornelia. Wat maar bedoelt, Tomke?
Tomke en Romke. Wat toch een jem daar. Hoi, Cornelia. Wij zitten op een stien hoen. Ja, en hij beweegt helemaal net. Vies dat net raar? Kom gauw naar onderen. Allebei. De burgemeester begint nog te leidsen. En de meesken ik. Ze klappen voor Tomke en Romke. Het liek het samen. Een jonkje en een hoen boppen op een beeld van een orenhoen. Waarom stiet die hoen hier, Cornelia? Deze hoen wie een held, Romke. Hij had iets Famke uit het water hellen. Oh, dus als ik Tomke uit het water helje, dan ben ik een held en word ik dan ook verstier? Ja, misschien wel, Romke. Maar dat hoeft net. Nee. Want ik hou al een zwemdiploma. Ja. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.